Goeie, het is die 4 juni. Welkom weer bij Bient. Miljoen. Na man van lang werk had de terpvrouw van Hegebeintem eindelijk een gezicht gekregen. En Nelke IJsenacher die vertelt hoe dat alweer in zijn werk ging. En we zien het laatste deel van de kwarte film Rugdai. Ja, is het zo wordens als schrijfster Janneke de Boer het in de holle hier? Dat jaren we aast. Ja, en je zelfs een beetje mooie maatje met Photoshop in de showbiz is het heel normaal. Maar ik wij doch het heel niet vaker. Zo ondervindt fotograaf Loes Schorseling. Dit was voor. En dit is nou. Dus nou naar die linkerfoto's just van die 6 bijvoorbeeld op Facebook, daar zit er meestal niks van. Nou, wat is dit nou weer van de neppe foto? Ja, Loes, dit is een soort van project waar jullie morgen mee gaan beginnen vanuit de Popacademie om bewustwording te creëren. Ja, Photoshop, ik denk, nou maakt het uit, iemand een beetje mooier maken. Wat is het probleem? Wat momenteel het probleem is dat er steeds meer gefotoshopt wordt en het beïnvloedt ons eigenlijk heel erg in het dagelijks leven. En waaronder ook jongeren. En ik denk dat mensen helemaal niet bewust zijn van de hoeveelheid hoeveel er wordt gefotoshopt. Ja, dus het uiterlijk gewoon zo veranderen dat je eigenlijk jezelf niet meer bent. Ja, inderdaad. We hebben ook reacties gehad dat mensen zichzelf eigenlijk helemaal niet meer terug herkennen. Oké. Nou, bijzonder. Gaan we dadelijk zien. Ja. En wij ben ik photoshopt. Maar ja, dat zeg je aan ze nog wel een keer. Ja, de boomkistdame uit de terp van Hegebeintem had nou eeuwen weer een gezicht gekregen. Ja, zo konden we haar als skelet in de tentoonstelling in het Fries Museum. Maar ja, hoe ze er nou in het echt uitzien had, ja, dat konden we alleen nog maar rieden. Und familie. Want, conservator Nelke, ja, dit was toch wel heel bijzonder, hè? Je had een bijzondere dag en in één keer krijgt die vrouw een gezicht. Ja. Wie dit wat je altijd dacht heen? Ja, nou ja, hoe ze eruit kwam te zien was voor ons natuurlijk ook een verrassing. Maar ik heb stiekem natuurlijk af en toe het proces wel gevolgd. Dus ik had al een beetje een idee. Maar het is wel heel mooi dat ze er vandaag zo staat. En ik vind haar heel levensecht. En ja, nu kan iedereen komen kijken. Nou, wie het ik druk, Joet? Maar ja, het pers was en alles? zeker druk. Ja, de omroep was er natuurlijk. En veel Friese media. Maar ook landelijke kranten waren aanwezig. Iedereen is toch wel heel benieuwd. Het is toch wel een uniek iets. Dit eerste Friese gezicht. Eigenlijk de eerste Friese reconstructie. Dus ja, dat is toch wel een bijzonder moment. Ja, nou, het leuke wie voor u is dan dat wij die hele reconstructie volgen mochten, bedoel ik. Ja. Archeologe Maya de Hollesy, ze is dit goed uit Amsterdam. Ja. Die heeft het die heeft ontklein west. En nou ja, van begin aan mochten we het volgen. Zie maar even. Ja. Zo'n gezichtsreconstructie begint dus met een schedel. En dit is een kopie van de schedel in gips. Je kijkt gewoon hoe die schedel eruit ziet, of er nog asymmetrische dingen erin zitten of dat er nog ziekteverschijnselen zijn of zo. Je meet een aantal maten op, zoals bijvoorbeeld de breedte van de oogkas of de breedte van de neus. En de volgende stap is dat je dan een tabel gaat uitzoeken die daarbij past. Dus je hebt het hele schedel heb je onderzocht. Nou ja, en dit is dan zo'n tabel voor de gemiddelde weefseldiktes. Dit zijn dan vrouwen van 40 tot 50 jaar. Nou, je ziet dus al deze punten, die kan je dan op zo'n schedel afzetten. Dus al deze pinnetjes die je ziet, dat zijn dus de gemiddelde weefseldiktes. Ja, ik ben dus nu bezig met de spieropbouw. En dat helpt een beetje bij de vorm van het gezicht. Nou, en de volgende stap is natuurlijk dat ze een huid krijgt. Dus dat ze opgevuld wordt aan één kant eerst en daarna aan de andere kant. En dan heb je een soort basisgezicht. De vorige keer waren dus alle spieren erop gekleid of geboetseerd hier. En toen waren dus al de pinnetjes nog zichtbaar die de weefseldiktes aangaven op verschillende punten op de schedel. En dit is dus eigenlijk wat er van die pinnetjes is overgebleven. Dus de schedel met spieren is dus bedekt met een huid. Nou, dus ik had eerst de halve huid gedaan. En nou is dus aan links en rechts aan de rechterkant is dus de huid nou opgebracht. Maar dit is dus een basisgezicht en vanaf hier moet ze eigenlijk nog uitdrukking krijgen en een karakter en een leeftijd. En als dat allemaal gedaan is, dan is ze klaar om uitgegoten te worden in een rubber. Ik had dus een gezicht gemaakt in klei. En klei is natuurlijk een materiaal dat is niet houdbaar. Dus dat gaat gewoon kapot na een tijdje. En als je er tegen stoot, dan gaat het ook fout. Dus ik moest er eerst een mal van maken. En dit is dus een mal. Dus dit is eigenlijk een soort negatief van het gezicht. En dan giet je hier een soort rubber in uit. En dan krijg je dus dit.
Behalve dan dat deze vrouw al helemaal af is eigenlijk. Er kunnen nog een paar haartjes bij geprikt worden. Maar ze is dus nou al geverfd en ze heeft ogen gekregen. Maar in ieder geval, als ze pas uit de mal komt, is het dus gewoon één kleur rubber zonder haren en zonder geverfd gezicht. Nou is ze dus klaar om naar het Fries Museum te gaan. Ja, daar werd ze Joet onder de hele verhaal toont. Ja. Maar een heel soort gevoel van grutskes, denk ik, van Jem. Nou, ze zit achter mij tenminste. Nee, ze zit nog net achter mij. Dat zoenen ze er even vastzetten. Het plaatsje, dit is er. Ja, hing je dit verregen? Ja, we hadden wel natuurlijk gedacht, want we wisten hoe oud ze ongeveer was. Tussen de 40 en de 50. Dus een vrouw van rond de 50 waarschijnlijk. Die natuurlijk een beetje een hard leven leeft op de terp. Veel buiten is, dus een beetje zon- en windverweerd hoofd. Dat hadden we natuurlijk wel verwacht. Maar het is natuurlijk ook wel een dame van een beetje stand en een beetje voornaam. Dus die uitdrukking moest ze ook wel een beetje meekrijgen. Nou, dat weten we, of dat denken we op basis van hoe ze begraven is. Ze is natuurlijk met veel zorg in die boomkist gelegd. Bomen groeiden toen niet op de terpen, dus die boom die moest speciaal geïmporteerd worden om er zo'n kist van te maken. Het is een eikenboom. En ze is begraven met die prachtige ketting die we ook hebben laten reconstrueren, die nu ook bij haar te zien is. Dus ze moet wel enigszins bijzonder zijn geweest. Ja, zeker. Dus... En had je dan 40, 50 hier? Nou, ik denk dat er een soort, als zij de Photoshop hier, dan wie zo'n gong. Ja. Je kiest het wel zin, hè? Ja, dat is ook zo. Ja, maar dat past er volgens mij wel heel mooi bij. Dus daar schrik ik niet van. Nee, en ze had ook een bepaalde kleur in het gezicht. Hoe weet je dat? Ja, nou, dat is natuurlijk ook een beetje een benadering. Hè? Een soort gok van hoe iemand in deze contraien eruit zou kunnen zien. En iemand die veel buiten is, die heeft toch een beetje krijgt een beetje kleur op de wangen. Dat zullen we nooit weten, want we vinden er al in het bij. Janneke, hoe vies je dit als dit juist? Mooi, ik vind het heel mooi. Oh. Ja, ze zit achter me. Hij is prachtig. Kijk echt. Ja. Kijk echt. Ja. Dat verhaal is heel belangrijk kijk, voor Jem, hè? Wat er omheen zit. Want nou kun je dus dat verhaal vertellen. Ja. Wat springt er voor dadelijk uit dat je nou er echt een gezicht bij hebt? Heb je hem dat al verregen? Nou ja, wat voor ons heel belangrijk is we hebben natuurlijk heel veel vondsten uit de terpen en uit de vroege middeleeuwen. Dus uit deze periode waar de vrouw in leefde. Zo hebben we nu ook een tentoonstelling over goudvondsten uit de terpen uit die tijd. Die gaat komende zaterdag open. En het is voor ons heel belangrijk om die verhalen en die vondsten een beetje een gezicht te geven. En een beetje persoonlijk te maken. Anders blijft het vaak heel abstract. Dus hiermee hopen we dat de bezoekers ook iets meer aanspreekt. En voor ons is het natuurlijk ook heel spannend om te zien hoe zo iemand die we al jaren in het museum hebben, hoe die er dan eigenlijk uit heeft gezien. Ja. Het is makkelijk, het is ook mooi, want net volgens mij zit ze vanuit het museum, dan is de kisten zit daar en dan aan de andere kant is het gezicht. Dus ze shut eigenlijk naar haarzelf. Hè? Klopt, ja, onze tentoonstelling heet Oog in Oog. En dat is bedoeld omdat bezoekers nou oog in oog kunnen staan met deze dame. Maar eigenlijk kijkt ze ook zichzelf oog in oog. Dus dat is wel heel mooi. Ja. Maar er is nog één vraag. Klopt, hoe heet een hele ze? belangrijke. Ja, hoe heet ze? Heb je hem al een beetje verdiept in de naam die er in die periode gebruikelijk wie? Nee, dat hebben we niet gedaan. Dat gaan we ook niet doen. Want we willen graag het publiek vragen om mee te denken over hoe deze dame zou moeten heten of zou kunnen hebben geheten. Dus iedereen uit het publiek mag daar een suggestie voor doen en kan dat bij ons inleveren. En daar gaan we de leukste naam uithalen. Dus, jij hebt bij u al een paar keer Wietske voorbij komt. Zeg een typische Wietske. Ja, dat heb ik ook al gehoord. En Priscilla is ook al voorbij gekomen. En Femke. En zo zijn er een heleboel opties. Maar alles is mogelijk. Dus alles mag ingediend worden. Nou, en sneuren, dan gaat de tentoonstelling hier. Ja, klopt. En zowel de tentoonstelling Goud als de tentoonstelling Oog in Oog. En nog een topografische atlas die daarbij aansluit. En als je een naam hebt, dan kun je dat mailen naar het Fries Museum. Hè? Precies, op de website zit van ons. En dat mag ook in de tentoonstelling zelf ingeleverd worden. Okay. Nou, bedankt in ieder geval voor uw lezen. En mooi dat wij toch een deel mochten van dit bijzondere project. Hè? De reconstructie. De eerste reconstructie van een Friesinne. Klopt. Mooi. Ja, dadelijk zorgen we hier naar je derde en laatste pad van een korte film Rugdaai. De verfilming van het winnende verhaal van uw verhalenwedstrijd. Waar het woont toch Janneke de Boer. Ja, Janneke. En als je voor de televisie verbindt en dan een keer 16 verhaal voorbij komt. Ja, heel mooi. mooi. Dat voor jou? Heel bijzonder. Heel spannend, maar ik vond het heel mooi. Het is heel mooi dingen. Ja, want het is een heftig verhaal voor de mensen die het nog net helemaal volgen. Ik kan nog even correct vertellen waar het ik alweer ook om. Nou, het gaat over een dementerende vrouw die dementerend, dat zou het al. Ze gaat weer om naar 1944. Dat zij heel erg verliefd was op een Duitse militair. Die is er toen, Dieter, ja. Die is er toen kwijtraken. En ze gaat nou weer om. Uit het verzwaringshuis naar het plak wat ze voor het laatst jongen had. En daar eindigt van het verhaal dan ik. Ja. Nou, dat zullen we aanzien. Maar de onleiding van dit verhaal, want dit wie eigenlijk maar die eerste verhaal, dat is Kreun hier. Ja, zo.
En dan voor een dagelijkse verfilming. Dus kennelijk een goed verhaal. Maar waar kwam het wel? Ik hier basisziekte oproepsjoen, volgens mij. Van de Skrovetstriet. En toen ze die kon werken en ik zit in het Boartesgot. En toen zit ik in bouwpakketten en dan zit ik voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog. En toen dacht ik, hoe namen ze die famkes ik alweer? Dat is wat een rare naam natuurlijk. En zo rollen dat dan. En dan komt dat Dieter-verhaal, dementie, want dat... Nou, ik heb in een zwaar zitten, dus daar komt dat natuurlijk een beetje bij. En zo rollen dat dan verder. Ja, okay. En dan is het samen zo. Hey, de heeft tweede deel nog net zien. Nee. Nou, zullen we het doen? Ja. Tweede deel, hoogdaai. Vol vernaaid vuur skop ik om je heen en mijn nagel klauwen. Ik raas als een barig en brek los. En ik zet het op een draven. Dieter, ik kom eraan! Zou je feest zit? Waarom doet niemand wat? Hoe rustig schouw ik in een werper stoel. Leven Dieter, waar bist? Together kennen wij de vraat aan. Ik zal die vinden. Mijn intuïtie klopt. In de vierde zag ik de moenen. Heel verlitten. Zuntje zo'n gaan mijn voeten vluggen. Want ik bij de houten door ben. Ik doe hem even en knoffel je de treppen op. Ik ben over de helte als ik het heisteren stilhoudt. Ik ben in de eendracht, dat is Langlien. Misselijkes als ik aan die dij weer omdenk. Ach, heden Margje, wat is het toch iedere keer met die? Fluister je confuus. Enkele centimeters van mij af bongelen een paar zwarte soldaten kwam. Op de oorloop lei een briefje. Lieve Margje, ik weiß niet hoe nu weiter. Vergessen Sie nicht, dat ik voor immer van je houd. Dieter, stier er in sierlijk Zuterlands schrift. Een zoute trien rolt mij de moel in. Dimmen klatter ik verder omheen. Onder het stek hing het een stuk touw. Digge nacht, denkt mij. Ik neem het mij naar het trapskot. In mijn nekken lezen stramme vingers de knoop. Deze laatste gelegenheid liet ik net voorbij gaan. Ik kom eraan, Dieter. Ik zal die vinden. Together kennen wij de wraad wel aan. Liefste. Ja, de kroep haast in het kerm. Heel mooi, ja. Ja. Echt heel mooi, ja. Ja, ik zeg het ook. Dat doet wat mooi, hè? Ja, elke keer weer. Ja. Ja, alle keer wat satirisch zien lieten in. Hoe neem je soks, die gevechtscène. En juist toen, dat ze helemaal alleen, Marijke dan in dat geval, helemaal alleen spelen. Ik vind het elke keer weer heel mooi. Ja. Dat is heel stom. Ja, en dit heeft al opskreund, dus heeft dat daar vertrouwd op papier en dan komt het op beeld. En liet het dan ook op was die in Holly is? Ja, natuurlijk er binnen wel dingen dat ik denk van dat ik zelf oors betocht. Maar dat in die zin best ja,
de meid die net naar zien. En het hoeft ik niet, want het verhaal is gewoon echt wel heel mooi uit beeld. Ja, zeker. Wist je dat van tevoren ook, dat het verfilmd zou worden? Ja, dat wist ik toen ik het instuurde. Ja. Ja. Prachtig. Ja. Dat zo'n kort verhaal nog zoveel emotie op kan roepen. Echt heel mooi. Ja. Ja, prachtig. Hey, dit ben al per reactie aan tafel. Heeft er meer gehad van mensen? Ja, ik heb meer gehad. Ik woon natuurlijk gewoon bij u in het dorp op het dik. En overal. Maar ik heb ook contact gehad toen ik het verhaal skreun. En toen dacht ik moet me misschien wat meer in verdiepen. En toen heb ik contact zocht met een vrouwenskuut uit Holland. Ik hoef haar naam net te nemen. Zij had 2 boeken geschreven. In over de vrouwen die het met de Duitsers gingen. En het tweede boek van haar ging over de band die ter kwam binnen. Zij is zelf ook dochter van een Duitse militair en een Nederlandse mem. En ik hele mooie. Het vond het prachtig. Ja? Het vond het heel heftig. Het vond het heel mooi. Dan komt haar boek in november op uit. En dan wil ze heel graag beelden hiervan op een cover houden. Dus dat is wel heel bijzonder. Daar ben ik heel blij mee. Ja, nou, geniet er even van. Dankjewel. Even bij kop. Ik kan me vaststellen dat het heftig is om dit te zien. Ja. Nou, heeft een mooi document. Ja, heel mooi. Oké. Nou, en de mensen die het net de volslijne serie zien, de volslijne film is van nu al bij u op uw Facebook-site te zien. Ja, je hoort, krijgt wat egale. Sprankelende egen en een fine noos. Maar het computerprogramma Photoshop kun je de realiteit krijgt wat mooier maakt zien als dat die is. Maar hoe vier kennen en mooier je er eigenlijk in gaan? Nou, nevens fotograaf Loes Gorseling is het tijd om daar eens kritisch naar te zien. Ja, Loes, dat zei je net ook al, hè? Even kritisch kijken naar wat er gebeurt. Even Photoshop. Ja. Je maakt een foto, je bewerkt het zodat je mooier bent. Nou, dat lijkt me duidelijk. Zelf wel eens gedaan? Ja, tuurlijk wel. Oh, jawel. Ook bij mezelf. Gewoon, al is het maar puur om te kijken hoe je er dan uitziet. En vind ik het dan mooier? Nee, mijn doel als fotograaf is ook om mensen zich al mooi te laten voelen als ze op de foto gaan. En niet dat ik daarna nog extra eroverheen moet om ermee bezig te zijn. En dat iemand een heel ander persoon wordt. Ja. Maar je ziet steeds meer dat ook in de showbiz, hè, hele bekende zangeressen en zo, die gaan naar Photoshop. En dan blijkt in één keer dat ze dan een stuk van hun been weghalen, waardoor dan ook de deurpost mee beweegt. Dan denk je, dat klopt helemaal niet, het is eng. Die kunnen het dus niet goed. Maar maak je het in de praktijk ook mee? Dat je een foto maakt van iemand zegt, nou, maak me even wat mooier. Ja, ik heb wel 1 keer gehad dat iemand me echt vroeg van, nou, ik vind mezelf te dik op deze foto. Zou ik alsjeblieft flink wat minder mogen wegen? Toen heb ik haar uiteindelijk wel daarna zo gefotoshopt. Toen was ze nog niet tevreden en toen heb ik gezegd, nou, hiermee ga ik niet akkoord. En als je er echt zo uit wil zien, je bent een artiest, je staat ook zo op het podium. Probeer dan ook in het dagelijks leven daar zelf wat aan te doen, in plaats van alleen op de foto zo te zijn, want zo ben je niet. Maar waarom wilde jij het dan niet? Ik bedoel, dat moet ze toch lekker zelf weten? Ja, nou ja, dan ben ik daar niet de geschikte fotograaf voor. Ik blijf bij mijn statement en ik heb niet zozeer iets tegen retoucheren, bepaalde plekjes in het gezicht. Prima, maar ik wil iemand niet anders maken dan die persoon is. Ik wil dat iemand tevreden is met zichzelf. Ja. Nou, je kan dit vinden, maar je kan er ook wat mee doen. En jullie hebben voor een opdracht voor de Popacademie in Leeuwarden heb je gezegd, nou, we willen die bewustwording toch dichter bij de mensen brengen. Ja. Even kort, hoe ga je dat doen de komende 2 weken? We hebben 2 vrijdagen en we staan in winkelcentrum Zeiland. En daarbij kan je naar binnen lopen, het is voor iedereen. En daar hebben we een kleine studio opgezet. En daarbij kan je gaan zitten. Dan maken wij een professionele foto van jou. En binnen 3 minuten word jij gefotoshopt naar de mediastandaarden. Oké, nou ja, goed, omdat wij graag wilden weten hoe dat werkt, mochten we al even een voorproefje met jullie doen. We zijn bezig met een evenement in Zeiland. En wij gaan mensen live photoshoppen. Nou, dit is onze studio. Hi. Welkom. Nou, wat wij vandaag weer gaan doen is, we gaan jou vandaag fotograferen. En dan photoshoppen we je binnen 5 minuten hoe de media dat momenteel doet. Ben je klaar voor? Ja. Gaan we heel even kijken. Nou, we hebben net dus de foto van je gemaakt. Ja. Nou, wat we nu gaan doen, ik gebruik Liquify en daarmee kan ik je gezicht letterlijk vervormen. Als ik ergens tegenaan druk, worden stukken smaller of breder, of groter of kleiner. Voor de media heb je net waarschijnlijk een te brede nek. Dus daar gaan we dan ook wat aan doen.
Dit was voor. En dit is nou. Ja, het is dan direct een heel groot verschil inderdaad. Dus nou naar die linkerfoto's just van die 6 bijvoorbeeld op Facebook, dan zit er meestal ik van, nou wat is dit nou weer van een neppe foto. Dus wat dat betreft, geloof ik gewoon het lauws natuurlijk. Ja, dit Famke vond het dus helemaal niet leuk. Of sorry, ik begin het. Dit meisje vond het helemaal niet leuk. Nee, nou, gelukkig maar. Ja, momenteel zijn er ook gewoon apps dat je, als je een selfie maakt, die zorgen er gelijk voor dat je er picture perfect uitziet. Maar ik toch een beetje, ik weet niet hoe jullie het zien, wat is het probleem? Ik bedoel, jullie hebben ook make-up op. Ja, zo zie je er ook niet de hele dag uit. Nee. Of als je wakker wordt. Nee. Wat vies dat? Zeg het. Ja, ik weet niet, volgens mij gaat het gewoon alleen van kwaad tot erger. Is dat een beetje wat het is? Toch een beetje, wat jij ook gezegd, een beetje wegwerken is niet erg. Maar als het steeds verder gaat en je ziet er niet meer uit als jezelf, dan wordt het misschien een beetje raar. Maar komt dat ook altijd, vraag ik me af, doordat mensen er dat willen, zo uit willen zien? Of hebben de fotografen daar zelf ook, zijn die daar ook mee bezig geweest om dat zo te... Hoe bedoel je? Maar, nou, of die daar zelf ook mee begonnen zijn met dat retoucheren, et cetera. Of retoucheren wordt al van heel vroeg af aan gedaan. Met analoge fotografie ook. Als je de foto's ontwikkelde, je kan natuurlijk al daar al met het licht bezig. Ja. En het zijn ook echt mensen die met kwastjes de vlekjes op het gezicht wegwerken. Maar wat je niet kan doen, is iemands hele gezicht aanpassen. Dus dat is pas met de latere jaren. Oké. Nou ja, door hashtag bij, je hebt het ook bij ons gedaan. Een foto van Arjen en van mij. Zullen we eens even kijken? Wat, dat is best wel schokkend, vond ik. Kijk, dit is hem. Kan je uitleggen wat je doet? Hier wat rimpels. Ja. Hij gaat wel heel snel nu. Ik gebruik in eerste instantie Liquify. Daarmee kan ik gezichten versmallen, verbreden, et cetera. Oh, en Arjen. Dit is Arjen 10 jaar jonger in één keer. Ja, dit is een voorgeprogrammeerd programma. Nog een vrij duur programma zelfs ook. Okay. En daarmee kun je Tandjes snel dingetjes aanpassen. Ja. Maar goed, ik bedoel, Arjen, dit zou hij willen. Dat hij er weer zo uitzag. En ik trouwens ook. Maar kijk, dit zijn we. Wow, ja. Ik lijk niet eens op mezelf, vind ik. Dat is wel binnen 3 minuten. Dat is wel een snelle facelift. Heb je dat binnen 3 minuten zo... Ja, 3 à 5 minuten per persoon doe ik erover. Dus laten we zeggen dat ik hier dan zo'n 10 minuten mee bezig geweest ben. Nou, nu ga jij dus 2 dagen lang ga je allemaal mensen aanspreken. Wanneer is het voor jou gelukt eigenlijk? Wanneer ben je tevreden? Ik ben sowieso tevreden. Eigenlijk, het is niet op lange termijn. Zolang mensen zichzelf maar... Weet je, ik heb ook ochtenden dat ik in de spiegel kijk en denk... Ja, vandaag hoef ik niet de hele dag meer in de spiegel te kijken. Het is niet mijn beste dag. Maar zolang mensen maar beseffen dat ze goed genoeg zijn. Je hoeft niet een stap verder. Dus als ik een reactie krijg van... Nou, ik vind mezelf mooier eerst dan nu. En de tweede is echt de mediastandaarden. Wat zij vast doen, de vaste maatstaven. Dan ben ik tevreden. Oké. Ja. Nou, we gaan het zien. We gaan zien hoe ver het zich brengt. Dankjewel. Ja. Irem, ik bedankt voor je verhaal en ook genieten. De kist natuurlijk nog 100 keer in. Echt wel? Ja, mooi. Een mooi document. Ja, nou had je dus de komende dagen of morgen dan op het Zeiland omstappen. Dan kun je in één keer media standaard technisch ompakt worden. Denk ik goed om. Ja, dit wie bient van nou. Morgen is bient sporter. En die zit volslijn in de rand van het vierlab. Tevens Hopma en Bart Helmold. Die zitten dan hier bij Arjen om tafel. En van nou een hele mooie jongen verder.